gebed. Luister naar mijn smeken. Antwoord mij. U bent trouw en rechtvaardig. Laat mij in de morgen uw liefde horen. In u stel ik mijn vertrouwen. Ik lees u voor uit Nehemia 1 vers 6. Ach Heer, luister aandachtig en zie hoe uw dienaar dag en nacht tot u bidt, ten behoeve van uw dienaren, de Israëlieten. Ach Heer, luister aandachtig en zie hoe uw dienaar dag en nacht tot u bidt, ten behoeve van uw dienaren, de Israëlieten. En het leerwoord uit Jacobus 5 vers 16, want het gebed van een rechtvaardige is krachtig en mist zijn uitwerking niet. Want het gebed van een rechtvaardige is krachtig en mist zijn uitwerking niet. Hemelse Vader, lieve Heer, in dankbaarheid komen we voor uw troon vanmorgen. Blij en dankbaar dat we wederom zijn opgestaan. Dankbaar dat we u kennen en dat wij mogen weten dat wij alles voor uw troon van genade kunnen brengen. Onze zonden, onze bezwaren, onze angsten, onze twijfels en ons, alles wat ons deert, o Vader. Alles waar we aan denken, alles maar dan ook alles en iedereen willen we voor u brengen. Maar Heer, we willen toch eerst onze zonden aan u belijden, daar aan uw kruis op Golgotha. Was ons schoon, o Vader, met uw kostbaar dierbaar bloed, dat zoveel kracht heeft, dat het ons schoon was en dat u er niet meer aan denkt. Zo vragen wij u om ook hen te vergeven, die ons pijn gedaan hebben, die ons boos gemaakt hebben of wat dan ook. Dat ook wij hun vergeven en er niet meer aan denken, opdat wij mogen bidden tot u en onze gebeden rechtvaardig mogen zijn, zodat u ze kunt verhoren. Want wij vertrouwen erop, o Heer, dat als wij tot u bidden, dat de hemel open gaat en dat u antwoordt. Geef ons de kracht om te luisteren, o Vader, zoals wij u steeds vragen om te luisteren. En wij weten dat u naar ons luistert. Hoor ons smeken en ons bidden en ons klagen en neig uw oor tot ons, opdat wij voor anderen mogen bidden. Dat zij vandaag aangeraakt mogen worden door uw liefde, door uw verlossing, door uw genezing en uw genade. Dank u, Vader. Mogen wij zo in uw licht wandelen. Mogen wij gaan daar waar er afgedwaalden zijn. Mogen wij zondaren, mogen wij vertwijfelden, mogen wij gelovigen tot u brengen. En ze ook vertellen, ja, je mag blijven geloven. Want we hebben een God die hoort. We hebben een God die ziet. En een God die voelt wat wij voelen hier. En hij wil ons verlossen. Keer je tot hem. Kijk omhoog en zie dat hij daar in de hemel is, waar zijn zoon gegaan is en zit aan zijn rechterhand om voor ons te werken totdat hij komt. Dank u, Vader, dat wij zo mogen gaan en bidden voor uitkomst, voor alles wat er misgaat hier op aarde. En Heer, dat wij u mogen volgen op uw pad van licht, op uw pad van liefde en uw pad van heiligheid. Dat wij ook heilig voor uw troon mogen verschijnen. In de naam van Jezus, de opgestane Christus. Amen, ja, amen. Laat mij in de morgen uw liefde horen.
mij vertrouwen. Wijs mij de weg die ik gaan moet. Mijn ziel verlangt naar u. Mijn ziel verlangt.